Goedemorgen. Na het verwaaien van de klanken van de Moritzmars, indertijd voor de eerste keer uitgevoerd voor de shop, chef ondergrondse bedrijf Nicola Paulussen. Hier aan de overkant op het bordes werden de eerste klanken, konden de mensen eerste klanken horen. Ik wil jullie namens de werkgroep Barbara herdenking Geleen en dankjewel uitspreken dat jullie hier zijn. Heel bijzonder, omdat we in 2020 niets hebben kunnen vieren. In 2021 hebben we met inachtneming van de coronaregels op een 1,5 meter afstand toch nog kransen hier neergelegd. En fijn dat jullie vandaag op deze hele bijzondere plek aanwezig willen zijn. Het naamfeest van Sint Barbara, pastoor of kaplaan heeft er een hele hoop over verteld, was voor alle koepels in West-Europa een heel belangrijk feest dat ze samen gemeenschappelijk vierden. De koepels van de Lindenheuvel kwamen na de viering in de Onze Vrouw Altijd Duurde Bijstandkerk samen met het Volkshuis om daar de feestdag van hun patroonheilige te vieren. Het was ook het moment dat zij de koepelslachtoffers herdachten. Alleen al op de 2 Mauritslocaties in Geleen waren dat 239 dodelijke slachtoffers die tijdens hun werk omkwamen in een periode van ruim 40 jaar steenkolenmijnbouw. Hun namen staan op de stenen plaat voor hun berpje gebeiteld. Een speciaal woord van welkom aan mevrouw Judith Beuler en de heer Ivo Tilly, beide wethouder, die namens de gemeente Sittard Geleen aanwezig zijn. Welkom aan Marcel Masterbroek en Peter Henze, bestuursleden van de werkgroep Mijn Verleden Staatsman Maurits. Een heel bijzonder welkom van de chutterie van Oud-Geleen, heilige Marcelinus en Petrus, dat ze ook dit jaar weer dus hier aanwezig zijn. Welkom aan Hans Lurvink, ieder jaar trouw aanwezig. Fijn Hans dat je er weer bij bent. Jullie koempels uit Rumpen-Brunsum, dankjewel dat je aanwezig bent op onze Barbara-viering. En dan de 4 vrijwilligers van de Heemkundevereniging, Huub, Rob was het geloof ik, en Pieter en was die hier? Marten zou ik bijna vergeten. Dankjewel dat jullie aanwezig zijn om de mensen, de mijnwerkers die niet aanwezig kunnen zijn, dat jullie hen vertegenwoordigt. En welkom verder aan alle uitgenodigden en belangstellingen die hier bij het Bouwbeeld samengekomen zijn. Ik geef nu het woord aan Leo Geijlen. Dat is een van de initiatiefnemers geweest van zo'n 25 jaar geleden, toen een Barbara-comité in Nieuwe Stijl is opgericht. En die zal jullie verder dus door de plechtigheid leiden. Leon, aan jou het woord. Ja, dankjewel Ton. Inderdaad, 25 jaar geleden. Maar we moeten eigenlijk nog een stapje terug. Want Ton zei het al, en de kaplaan ook, Barbara heeft altijd een belangrijke rol gespeeld voor de mijnwerkers. 4 december was een vrije dag, een feestdag. Maar na de mijnsluiting ging dat voorbij en werd er niet meer aan gedacht. En 40 jaar geleden, in 1982 was het, dat hier op deze plek weer een Barbara-viering plaatsvond. En dat de vriendenkring oud-mijnwerkers die organiseerde dat. Alleen in de jaren daarna zag je ook daar de belangstelling steeds verder teruglopen. Het werd wat rustiger, er stonden 1 of 2 mensen bij het beeld. En ik herinner me nog goed dat we in 1996, toen als actiecomité Communeer aan Geleen tegen de herindeling, toen werden alle verenigingen benaderd door Jos Kremers en ondergetekende en Ruud van Wersch. Van we moeten toch samen zorgen voor de toekomst van Geleen. En toen zei Wiel Zeles, die de vriendenkring oud-mijnwerkers leidde en ook altijd de Barbara-viering organiseerde. Die zei ja, als jullie het verleden niet eren, wat heb je dan aan die toekomst? Dus waarom kunnen we nou niet dat verleden beter eren en die Barbara-viering daadwerkelijk de rol geven die ze verdient in de geschiedenis van Geleen? En zo is dat ontstaan en hebben we dat eerste jaar in 1996 Wiel geholpen door eens wat licht bij het beeld te zetten in de donkere avond en te zorgen dat die viering wat meer cachet kreeg. En vanaf 1997 hebben we toen samen met de Heemkundevereniging gekeken van kun je niet een comité oprichten dat die viering in stand houdt en zorgt dat we blijven herinneren waar we vandaan komen. En zo werd op 25 september 1997 het Barbara-comité Geleen opgericht. De Heemkundevereniging Communeer aan Geleen
De vriendenkring oud-mijnwerkers niet te vergeten en de Luv en de Lijntjeheuvel, want daar lag toch een belangrijke basis voor de herdenking van dat wat met de mijnen te maken heeft. En Wiel Gielkes was de eerste voorzitter, lange tijd ook voorzitter van het comité en later heeft Elsmie Bestans dat overgenomen. En burgemeester Lurvink, toen al een van de eerste sprekers toen we daar meer cachet aan gaven, die was daarbij, is vele jaren ook eigenlijk volgens mij altijd hier geweest, Hans sindsdien. Heel mooi ook, maar de gemeente gaf ook extra steun door in de eerste jaren de uitnodigingen te versturen namens het Barbara Comité en later ook daar financieel in bij te springen, net zoals DSM ook geld beschikbaar stelde om de activiteiten die het comité wilde doen op een goede manier te kunnen vormgeven. Er werd een kerkdienst weer vooraf gegaan aan de Barbara-viering hier bij het beeld, vaak met gastkoren, onder andere het Mijnwerkerskoor uit Genk. En er werd muziek bij het beeld gebracht, zodat de ceremonie meer cachet kreeg. Eerst Harmonie Augustinus, toen Harmonie Lindeheuvel en eigenlijk sinds 1999 de Schutterie, Mien Schutterie van Oud-Geleen, Marcelinus en Petrus, altijd trouw aanwezig bij deze herdenking, om daarmee ook extra cachet te geven aan datgene wat we hier met elkaar doen. In de beginjaren op 4 december, vaak in de avond, vaak in de kou. En op een gegeven moment toen dachten we, laten we vast naar die zondag gaan in de nabijheid van 4 december. Want dat is toch een veel geschikter moment voor koempels om aanwezig te kunnen zijn. Want die werden ook allemaal een jaartje ouder. En vandaag is het toevallig 4 december en zijn we ook precies op de goede dag hier om 25 jaar Barbara Comité te kunnen gedenken en 40 jaar Barbara Viering hier in Geleen. En in die eerste jaren gingen we aansluitend aan de Barbara Viering naar het heemkundegebouw om in het buffetje gezellig met de koempels te kunnen praten en later naar het Barbara Zeilke, want daar hoorde dat natuurlijk thuis. Vaak ook nog met presentaties en andere fototentoonstellingen om maar met elkaar in gesprek te zijn over die belangrijke mijnbouwtijd. De tijd gaat voorbij en het Barbara Comité heeft 25 jaar vormgegeven aan die herdenking. Heeft gezorgd dat het beeld in het licht kwam te staan, eerst vanuit de grond en toen vanuit een lantaarnpaal. Het Barbara Vaandel van de RK Katholieke Mijnwerkersbond Lindeheuvel uit 1951 werd gerestaureerd en in de kerk tentoongesteld en inmiddels is het weer hersteld en heeft het een plek gekregen in de gebouwen van de Heemkundevereniging. En ieder jaar werden aanzichtkaarten uitgegeven met andere beelden van Barbara. Om daarmee steeds meer duidelijk te maken dat we Barbara moeten blijven gedenken en dat die herdenking belangrijk is. Omdat dat de geschiedenis van onze stad beschrijft, de geschiedenis van deze regio beschrijft. En dat we niet mogen vergeten waar we vandaan komen. En daarom is het ook goed dat we vandaag weer hier samen zijn. Bij het 25-jarig jubileum van het comité. En straks zeg ik ook iets over de toekomst. Maar ik ga eerst heel graag het woord geven aan wethouder Judith Buhler namens het gemeentebestuur van Sittard-Geleen. Dank je, Jo. Het is koud buiten. Ik wil het niet al te lang maken. Maar ik wil wel graag even met u stilstaan bij het belang van herdenken. We kijken hier terug bij deze Barbara-viering en dan denken we ook terug naar een verleden dat er in zekere zin niet meer is, maar dat in zijn betekenis niet valt te onderschatten. Een onvoorstelbare bron van welvaart was het gedurende zijn bestaan. En ook, al komen er geen nieuwe koempels meer bij, het is tekenend voor kameraadschap, de manier van het leven en het gemeenschapsgevoel dat we decennia na de sluiting nog steeds bij elkaar komen en dankbaar terugdenken. Gedurende een kleine 40 jaar werden hier steenkool gewonnen. De Maurits was de grootste steenkolenmijn van Nederland en tot de aanleg van de derde schacht in 1958 was het de grootste tweeschachtenmijn van de wereld zelfs. Het heeft welvaart gebracht en het heeft heel Nederland gebracht. En dat is een verleden om te koesteren. En de Raad heeft vorig jaar met het aannemen van de CDA-motie Mijnverleden ook besloten meer aandacht te geven aan het mijnverleden en aan de overblijfselen van de mijnen zichtbaarder te maken. We staan hier mooi bij tegenover een van die overblijfselen. En ook al zijn de mijnen er niet meer en worden we allemaal een jaartje ouder. Koempels blijven elkaar treffen. Kinderen en kleinkinderen luisteren naar de verhalen van de generatie voor hen.
En dat er nog steeds veel belangstelling voor deze historie is, was duidelijk toen recentelijk de open dagen zijn georganiseerd. We hebben het allemaal kunnen zien hoe groot de aanloop hier in deze hoek was. Daar en hier bij deze bijeenkomsten leert het de jeugd de waardevolle lessen. En daarmee geven we ook het verhaal door. Dus dank ook aan de organisatie om dit verhaal levendig te houden. Dank je wel. Dank u wel, wethouder Buhler. Dan gaan we nu over tot de herdenkingsplechtigheden. En ik wil graag Jeroen Baartse namens de schutterij vragen om op de klaroen het signaal tap toe te blazen, waarna we 1 minuut stilte en acht zullen nemen. Ter nagedachtenis aan allen die vielen in de mijnen, maar ook alle andere koepels waar ook ter wereld, maar vooral ook in de staatsmijn Maurits, die hun leven gaven, die hard gewerkt hebben voor onze welvaart. Jeroen. Presenteer. Geweer. Staat af. Geweer. Dank u wel. Dan gaan we over tot het leggen van de kransen. Ik wil graag eerst de wethouders Buhler en Tilly uitnodigen om namens het gemeentebestuur van Sittard-Geleen een krans te leggen die door de koepels zal worden aangereikt. Namens de werkgroep Mijn Verleden Staatsmijn Maurits van de krans worden gelegd door de heren Masterbroek en Hensen.
En dan nodig ik Ton Wolters en John Buskes uit om namens de werkgroep Barbara Herdenking en Barbara Comité Geleen een krans te leggen. Dank u wel. Allerlei signalen uit het publiek, maar ik hou maar mijn programma, dat is het makkelijkste. We gaan dadelijk in défilé langs de gelegde kransen en daarmee ook het eerbetoon brengen aan Barbara en ook aan de plaquettes met de namen van de slachtoffers, zoals eerder genoemd. Maar ik ga eerst deze ceremonie formeel sluiten. Want ik zei al, 25 jaar lang is door allerlei mensen met allerlei achtergronden en betrokkenheid gewerkt via het Barbara Comité om deze belangrijke herdenking in stand te houden. De afgelopen 2 jaar, Ton memoreerde dat ook al, is een aangepaste vorm een herdenking geweest in het kader van de coronamaatregelen. Maar we hebben ook gemerkt dat door met name hoge leeftijd de mensen uit Lindenheuvel die nog in het comité zaten zich hebben moeten terugtrekken. En daardoor waren eigenlijk alleen de vertegenwoordigers van de heemkundevereniging die ooit mee oprichtten nog over. En dat heeft ertoe geleid dat het comité is omgevormd naar de werkgroep Barbara Herdenking. En zonder verleden geen toekomst, maar voor de toekomst is het gelukkig ook geborgd. Want de nieuwe werkgroep Mijn Verleden Staatsmijn Maurits gaat vanaf volgend jaar de Barbara Herdenking overnemen. En beide werkgroepen worden daarmee in elkaar geschoven. En dat zal zijn op 3 december 2023. En daarmee kunnen we gelukkig vaststellen dat ook de toekomst van deze belangrijke herdenking geborgd is. Dank daarvoor. Dank ook aan Kevin Nobles die vandaag het geluid heeft verzorgd. Natuurlijk Schutterij Marcelinus en Petrus voor de jarenlange aanwezigheid. En ook vandaag weer hier de Heemkundevereniging, de gemeente Sittard-Geleen. Kapelaan Arol voor de mooie dienst en de bloemenhandel van Honoré Loos. En daarmee uiteraard ook u allen hartelijk dank. Fijn dat u er vandaag bij was, fijn dat u in de kerk erbij was en dat we weer op een mooie manier hebben kunnen stilstaan bij onze Berke. Glück auf! De koele stouw door Schengertschich. Der Duivel hoort zijn letzte Biecht. Aju pastoor, dag kolle boer. Ik ga nu op de boemeltoer. De eierkolen zijn failliet. Der Schenk verklaart der Anthrazit. Der koale Schlamm Nötjes weer verstockt der Schenk in Pöttesbeer. Kumpel Schenk, wirklich sind nu die gute Stärke häng. Kumpel Schenk, wie dort in Teng. Ondergronden niet toch de arme donder. De lamp is uit, de schach ligt scheef. Alleen de hoge Stehberg bleef. Het monument van werk en zweet. De Schenk verdringt, zie Koelmans leed.
sterke heng. Kumpelschein, bied op die teng. Want de ondergronden liet toch de aarde onder. Kumpelschein,